Face the Future is een nieuwe show. Wat de mensen kunnen verwachten is natuurlijk een magisch spektakel. Hè. Ik spot natuurlijk met de natuurwetten. Geen mens kan zweven, geen mens kan in een seconde oplossen en weer ergens anders in de zaal verschijnen. Wat er heel nieuw aan is, ik heb een avatar in het leven geroepen, maar die wordt veel populairder dan ik. En ik word ook een dagje ouder. Dus ik moet die avatar uitschakelen. Dat kan, maar daarvoor moet ik in de toekomst. Daarvoor heb ik een time machine, die hebben jullie net gezien. En of het goed gaat aflopen, hoop ik wel. Daarnaast is het echt een hele spectaculaire show. Er gebeuren echt een aantal effecten die werkelijk ongelooflijk zijn. We hebben er ontzettend veel zin in, want het is natuurlijk een onwijs prestige-achtig om hier te staan. Speaking of the prestige, een heel hard applaus voor al deze mensen die fantastische show gaan neerzetten.